de slaapverdieping krijgt een nieuwe kleur, in de hoop dat deze er straks wat rustiger uitziet. Zoals je ziet is het een houten grene vloer en deze ga ik omtoveren naar een egale vloer in de kleur warm grey. Voor ik begin met verven, schuur ik de vloer licht op en maak ik hem stof- en vetvrij. En dan begin ik met de eerste laag verf. Dit is een primer. Een nieuw product van Pure & Original, namelijk de Omniprim Pro. Deze primer is super dekkend, droogt extreem glad en mat op en zorgt voor nog betere hechting van de Carasso verf straks. Carasso is een slijtvaste verf, speciaal ontwikkeld voor vloeren en trappen. En met deze primer wordt deze nog slijtvaster en dus heel erg duurzaam. Het is belangrijk om zowel met de Omniprim Pro als met de Carasso nat in nat te werken. Dat voorkomt dat de randjes indrogen en hierdoor een diepteverschil ontstaat. Zoals je ziet verf ik iedere 3 à 4 planken eerst de lijnen met een dunne kwast en daarna kleur ik de planken in met een grote platte kwast. En dit blijf ik herhalen. Ik werk zowel aan de linker als aan de rechterkant van de kamer omdat de deur in het midden zit. En ik verf de planken in de lengte en stop daarbij nooit in het midden van een plank, want zo loop ik het minste risico op gedroogde randjes. Als het al gebeurt dat de randjes indrogen en hierdoor dus een diepteverschil kan ontstaan, dan gebeurt het in een van de kieren. Persoonlijk vind ik het resultaat van de primer echt al prachtig. Hij is super mooi mat en egaal opgedroogd. Als ik niet beter zou weten, zou ik het misschien wel zo laten. Nu begin ik aan de eerste laag Carasso verf. Dit is, zoals ik eerder zei, een verf die speciaal is ontwikkeld voor vloeren en trappen. De Carasso verf breng ik op precies dezelfde manier aan als hoe ik de Omniprim Pro heb aangebracht. Ik werk dus met zowel een kleine en een platte kwast en ik werk weer nat in nat. Dan de tweede laag Carasso. Pure & Original adviseert om minimaal 2 lagen aan te brengen, maar bij deze verf geldt, hoe meer lagen je aanbrengt, hoe duurzamer de verf is. In mijn geval heb ik gekozen voor 2 lagen, omdat we op de slaapverdieping praktisch nooit met schoenen lopen. Mocht jij de vloer wel gaan belasten met schoenen, of misschien zelfs met zwaarder geschut, dan kun je natuurlijk een derde laag overwegen. Het eindresultaat is precies wat ik gehoopt had. Een strakke en egale vloer met nog steeds wel de karakteristieke planken die je ziet. Echt mega blij mee.